Hallo iedereen en welkom terug bij een nieuwe video van Mijn Blinde Speler speelt Forza Horizon nummer 5 videoseries. In de voorgaande video hebben we El Camino missie 4 tot en met 6 gedaan. En tijdens deze video was ik van plan om El Camino missie 7 tot en met 9 te doen. Ook had ik in de voorgaande video beloofd om aan het einde van deze video een aantal nieuwe auto's te kopen. En ik ben nu aangekomen op de locatie van de eerste El Camino, dus laten we beginnen. El Camino, option highlighted, into the storm, option 1 of 9. Option highlighted, veil de last runners, option 7 of 9, control missie 7. Loading. Dan krijgen we weer een auto van deze jonge dame gesupplied. En laten we gaan kijken hoe het gaat. I found more of Lady Sydney's papers, original drafts of El Camino. She made pencil sketches of formations that I recognize in the Valle de las Ranas, and she sketched one of the statues. Lead the way. Nice. Okay, okay, so, fantastic creatures carved in rock, and she found the statue early one morning, and get this, it was after a rainstorm. And this is another statue of Tlaloc. That is interesting. Let's see if we can find it. El Valle is east of Guanajuato. Mira, let's go. Valle de las Ranas means Valley of the Frogs, though I always thought the stones looked more like fantastical creatures. And Lady Sydney did too. She got sketches in her book. Mira, imagínate, lo imagine. Explorers like Lady Sydney came all this way with nothing but ganas y un gran amor for the wilds of Mexico. She sounds like someone I know. Yeah, yo? I shoot cars for the festival. You do all the work. And my ride is a lot faster than her wagons, no? We have slightly more than one horsepower. Bueno, I suppose reading El Diario is one of the reasons I became una fotógrafa. I wanted to capture the same belleza she did. Nou, dat gaan we dan vooral doen. Nou, in de voorgaande video hebben we vooral gereden in andere auto's van deze jonge dame. En we hebben door de overworld gereden in een... was het ook alweer een Land Rover Defender. En nu zullen we zo meteen in overworld gaan rijden in een Bugatti van 2018. Dus we gaan wel langzaam steeds meer horsepower krijgen. Maar eens even deze missie doen. Tot op heden vind ik de El Camino storyline erg leuk. Dus ja. En ook heel goed te doen. Dus hope you still bear with me. Wat snelheid pakken. Dus ja. Oei, sorry. Ik vond het rammen door houten planken toch leuker. Alright. Maar ik vind de storyline ook gewoon wel interessant als het vertelt over de El Camino trip. Dus Oh, we zijn er al. En de foto, eerste van 3 voor dit deel. Doorklikken. Yeah, awesome. Today, the Valle de las Ranas is one of the most visited natural wonders in Mexico. Lady Sydney definitely knew a marvel when she saw one. But the guidebooks don't say anything about a Tlaloc statue here. A button continue. Continue. Explaining credits. Heel belangrijk. En een paar van die credits gaan we aan het eind van deze video gebruiken. Om de autocollectie uit te breiden, dus. Awesome. Even kijken of we nou een route hebben. We'll see. Kunnen we hier? Nee, helaas, dat werkt niet. Oké. Oh, we staan tegen de muur. Alright. Kijken of we de route kunnen vinden naar El Camino. Turn around. Oh ja. Moet je gelijk zeggen.
Die ging niet helemaal goed. Alright, dat is... Pause menu. Laten we even... de auto even resetten. Alert. You have been disconnected. Ja, dat is mooi. Please try again later. X button to view network diagnostics. D-pad down, Anna. Hier even naar achter. Zo moeilijk is het niet om die auto op het plat te krijgen. Oké, dit is niet een hele goeie. Weg om te laten zien hoe de auto werkt, maar pause menu. A button set. Even kijken hoor. Pause menu. Resetten. D-pad down, Anna. D-pad left link. Nou jongens, kom op. Klote bomen. Okay, updating your route to a nearby horizon. Even kijken of we nu moeten omdraaien. Even kijken. Turn around. Ja, dank u. Je zit niet helemaal de beste auto geweest. Het lukt uiteindelijk allemaal wel. Maar even zoeken waar wat is, snap je? We pakken even een andere auto. Misschien heb ik hier niet helemaal de juiste auto voor geselecteerd. Change car. We pakken even een Subaru. Impreza. Deliver car. Excuses, de Bugatti is hiervoor helaas niet helemaal goed geschikt. Maar laten we gaan kijken of we met de Impreza wel wat verder gaan komen. D-pad down, Anna. D-pad left link. In 400 meters. Ja, het heeft hiervoor gewerkt. Om ons weer op het pad te krijgen. Nou ja, so be it. Turn right. Ja, gaan we doen. Awesome. We zitten hier bijvoorbeeld op de route. En de remsporen van de Bugatti ergens in dat bosperkje ver achter ons latend. Dus dan gaan we op weg naar de volgende El Camino. Missie nummer 8 van 9. En missie 2 voor deze video. Ik ben benieuwd hoe ver het is. Maar dan zien we wel tegen de tijd dat we eraan komen. En ja. Just Having Fun is een van de main key points van dit kanaal. En ik heb zeker heel veel fun. En ik hoop dat jullie dat ook uiteraard hebben. Dus ja. Subaru Impreza is wel een van mijn favoriete bakken, als ik eerlijk mag zijn. Dat is hier wel goed voor op de wegen. En hij is ook uitermate geschikt voor op ruwer terrein. Oeps, sorry. Net zoals die Land Rover Defender die we in het vorige videootje hebben gebruikt. En ook de Ford Bronco die we in de eerste van de El Camino trilogie hebben gebruikt. Oh ja, roundabout. Nee, we gaan geen actie uitvoeren. Nee, man. Oh, tweede? Oké. Dat volgen we. En nu even snelheid opbouwen om uiteindelijk bij El Camino uit te komen. In de vorige poging bij deze opname kwam er uiteindelijk een andere missie tussendoor. Maar we gaan even kijken of dat nu ook gaat gebeuren. Oh, sorry. Ja. Oké, dan gaan we doen. We laten weer een wederom een spoor van destructie achter ons. Nog wat XP. Super awesome. Ik heb het gevoel dat we er bijna zijn.
niet gebaseerd op enige logica of wat dan, maar gewoon een gevoel. Goed, dat heb ik in de eerste video ook geroepen. Van de El Camino trilogie. Bam. Sorry. Dus ja. Even kijken. Oei. Normaal zou ik OCR gebruiken om afstand in te schatten, maar de manier hoe ik nou mijn opnameapparatuur gebruik is dat helaas niet te lezen nu. Ja, sure. Maar het is nu helaas niet te lezen op deze manier. Ik lees dan alleen de menubalken uit van de balk boven van het programma wat ik gebruik om op te nemen. Ik hoop niet dat dit hem is. Rotsgaat hij niet. Het is wel een event, maar gelukkig niet de event die wij nodig hebben. We gaan hier de vulkaan niet op in ieder geval, want... Daarvoor rijden we nog te hard. Dus dat zag ik dan wel leuk, maar we trappen nou per direct op de rem. Misschien toch de vulkaan op? You never know. Het is toch verder weg dan ik gedacht had. Maar bijvoorbeeld is ook een onderdeel genieten van de sightseeing wat Mexico te bieden heeft. Sharp left. Dat zijn niet echt mijn meest sterke bochten. Langzaam benaderen. Turn sharp left. Dat was wel heel langzaam uiteindelijk. Ik denk toch uiteindelijk dat de Bugatti hier niet helemaal geschikt voor zou zijn geweest. Hier even naartoe. Oké dan, El Camino. Dat is missie nummer 8 op de totale lijst. Option 8 of 9. En daar gaan we weer. We krijgen weer een auto en... laten we gaan kijken wat het verhaal ons te vertellen heeft. Mira, I cross-referenced the final pages of the book with all the other papers I could find and... It's Ekbalam. It has to be. Lady Sidney Wolverstone's expedition headed south to Ekbalam. Awesome. Ekbalam was only properly studied in the 90s, but we know very little about it, actually. In fact, researchers are divided on exactly how much of what we know about the Toltecs is historical and how much is Aztec legend. So why are we going to Ekbalam and not Tula? Wolverstone's book doesn't call it Ekbalam, of course, but she describes a large group of buildings, perhaps 20 or more, and a large oval palace. And listen to this. Three large statues of the sort I have found in other places. Three? I'm pretty sure I only saw two. No, that's not all. She also wrote, the third largest of them in the same stone I have come to recognize lay to the south of the complex, only barely visible, in the driving rain. Let's get there before the rain stops then.
Oké, okay, fijn om te weten dat het ook zeikt van de regen. Maar oké, we zijn onderweg. We zijn even onderweg, dus super awesome. Kijken of de microfoon nog goed zit. Oh. Excuses, dat was de verkeerde knop. Maar hopelijk zitten we nou weer goed in elk geval. En ze niet mijn excuses. Het is lastig om dat te fixen terwijl je op hoge snelheden zit. Kijk of dat klopt. Voor mij is dit beter. Ik ben toch uiteindelijk wel benieuwd wat uiteindelijk de conclusie is van dit verhaal. Volgens mij komen we wel achter als we missie nummer 9 gespeeld hebben. Ik hoop even dat het een geruststellende conclusie is en ook een bevredigende conclusie. Bam, sorry. Oké dan. We gaan hier op hoge snelheid over de wilde gebieden langs de rivieren, et cetera, et cetera. Super awesome. Door het houtwerk heen. Bedoel, waarom niet? Door de boesboes heen. Waarom niet? We moeten voor mij naar de derde, toch? Volgens mij. Echt, ik hou van dit soort snelle races. Ik meen het. Awesome. Dat gaan we doen. Awesome. Foto nummer 2. En missie nummer 8 is snel voltooid. Super awesome. It's been fun. Though I do feel like there should have been treasure at the end of it. Bueno, maybe. The treasure was the friends we made along the way. You said that, not me. So that's that. There's one more thing. According to the book, Wolverson took a jade statue from the site, but lost it in the flash flood. I'll try and work out where that was. I'll call you as soon as I know. Now I'm intrigued. Call me, yeah? Super awesome. Credits and XP. Ook zeker niet onbelangrijk. En dan gaan we de weg vervullen naar de laatste El Camino plaats. Here's a new challenge for a nearby horizon story. Turn around when it is safe to do so. And off we go. Is even uit de bushboes hier. Yeah, boss, we will. Hier naar links. Bijna. Waar zijn we al net naar links gegaan? Oh nee, hier naar links. Awesome. Hier naar links. Hey, muis. Dag, huis.
Ik had geen idee dat ik dat we weer langs het huis zouden komen. There's no substitute for a real home. Dus ja, even onderweg nu naar de laatste plek van El Camino. En dan gaan we kijken of de jonge dame inderdaad achter de feiten komt die ze wilt ontdekken. En in ieder geval alle foto's te pakken krijgt die ze wilt verkrijgen. Met alle auto's in snelle actie. En dan misschien ook even kijken of ik een volgende verhaallijn kan ontdekken voor de volgende video's. En zo niet, dan gaan we gewoon wat fun hebben tijdens het rondcruisen door El Mexico. En wat moorden en race partijen gaan houden. Vooral moorden de snelheden heb ik het over dan. Mooie tunnel. Hier daar wat foto's in af. Ik weet niet precies wat dat betekent, maar we krijgen voor me geen coureurniveaus of wat dan ook. Maar wel, het is mooi wel iets van XP. Helemaal zeker weten doe ik het niet. Maar het is gewoon de ingeving die ik krijg. Ik vind het wel buitengewoon realistisch vormgegeven. Ik bedoel, het zou voor mij helemaal onrealistisch zijn als er geen andere personenauto's rond zouden rijden. En zeker niet als je bedenkt dat we niet over coureurs heen gaan, maar dat we nu... gewoon door de bebouwde kom rijden. Dus ik had het wel raar gevonden als hier geen auto's zouden zijn geweest, dus... Want van de beide denk ik niet dat we het heel slecht doen met de El Camino race, dus... Tot op de 8 van de 9 evenementen afgevinkt. En nu onderweg naar de 9e. Jazeker, dat gaan we doen. Ik weet niet of het nodig was, maar gewoon dat ik het wel leuk toe te vinden. Oh, dacht even dat we er zijn. We waren aangekomen, het was een andere speler. In any case, let's continue our way. To the left. Of misschien wat enthousiast, maar we zijn wel linksom gegaan. Voor mij rijden we nou over de snelweg. Dat is een soort van snelweg in elk geval. Of nou ja, misschien ook niet. Trappen we ietsje over op de rem? Kak, dus de enthousiast. achter.
Nog een stukje. Bijna, heb ik het idee. We boren de auto ook gewoon enthousiast, gewoon echt in de bush. Een beetje zorgvuldig backtracken. Ja, daar zijn we dan. El Camino. Naar vele vage boomboerderijen. Daar zijn we nu aangekomen bij missie nummer 9, dames en heren. El Camino, daar gaan we. Oh, verandert het seizoen? Oké, awesome. En daar gaan we dan, dames en heren. Missie nummer 9 van El Camino. Remember that flash flood? She was near an abandoned church along a river. And that has to be the Temple of Quechula. Andale, vámonos. Drive. Alright, dat gaan we doen. Let's go. Kijken welke auto we nou krijgen. Head for the Temple of Quechula. Lady Sydney has one more marvel to show us. And you're gonna show me how a Hall of Famer drives, no? Wasn't the Temple at Quechula flooded? I didn't bring my snorkel. Ay, qué chistoso. Quechula is located on a floodplain, but after a long dry season... The temple is accessible. I take it back, let's go. Nou, dat gaan we dan ook wel vrolijk doen. Ik vind het ook wel een fijn bakje eigenlijk. Ik bedoel, we krijgen echt allemaal hele fijne auto's om in te rijden. Ik bedoel, daar zal ik niet over klagen. Ik hoop alleen dat we die op een gegeven moment ook kunnen kopen voor in de collectie. Maar ik denk dat ik zo meteen na dit deel in ieder geval even naar het festivalterrein ga om wat nieuwe auto's te kopen. Het zullen denk ik een paar Acura's worden. Zo wordt het allemaal wel hele fijne auto's. Mm-hmm. We need to get down into the presa. See it? Dan gaan we dat doen. Ik weet alleen niet wat de presa is. Volgens mij de rivier of zo. De Mexicaans is niet zo goed. Even kijken hoor. Hoppa, hier naar de rivier in. It was built in the hopes that it would become the center of an important city, but never did. In 1966, the dam was built and the whole area flooded. Press the pad up to open photo. Okay. Photo. A button take photo. A photo maken. Button promo. A button continue. This menu is not narrated. Left stick button. Loading. Nice. Foto nummer 9 van de El Camino trilogie, dames en heren. En de laatste van de El Camino reeks. Like a final chapter of the book I never got to read as a girl. I hate to say it, but it feels like this belongs in a museum. I agree. But you know, it won't be visible unless you go see it at exactly the right time. You don't believe that, right? Okay, ik speel een credits, maar we zijn er nog niet helemaal voor deze video. We gaan nog even terug naar het festivalterrein en dan gaan we even iets van 2 auto's erbij kopen. Wat waarschijnlijk 2 Acura's zullen zijn, maar we gaan wel even kijken wat we gaan doen. Oké, dan. Gaan we hier naar Tabat Cars. By new. Ja, we gaan het festivalterrein. Net van laden. Ik heb ook geen idee wat mijn creditrekening nu momenteel zegt, want... Het is over het algemeen, wat ik ook eerder in deze video zei met OCR, niet heel goed te lezen. En ik kan nu helemaal niks lezen, eerlijk gezegd. Buy new cars. Dus ik denk dat ik hier wel safe ga spelen.
Option highlighted. NSX 2017 Acura. Option. Zien we wat nieuwere? Perfect. Even downloaden. Design. Ja, we kiezen gewoon een design. Ik bedoel, ik kan niet heel makkelijk kiezen welk design erg mooi is. Nou, even kijken. Design. Downloading. Downloading. Zeker weten. Je weet toch. A button select. By car. Select by car. Saving. Saving content. Ik heb alleen gekeken hoeveel die kosten. My bad. Oké dan. Saven. Loading. Oké dan, gotcha. Die hebben we. Ik vind wel een, ja, ik denk dat het wel een redelijke bak is. Even kijken, één keer back. En dan gaan we nog een keer buy car. Laten we kijken of we nu een Bentley, misschien een Bentley kunnen kopen. Moet ik een paar keer naar rechts volgens mij. Ariel. Audi. Group highlighted. Bentley. Bentley. Een Continental. Even kijken of we die kunnen kopen. Zou wel awesome zijn. Ook wel een van de meer populairdere rijke luisbakken. So why not? Design. Downloading. Downloading design. Kijken wat de creditrekening zegt. Do you want to buy this car for 200,000? Ja, waarom niet? 200,000 of zo. Super awesome. Please do not turn off your device. F7. Loading. Ja, laden. Klaar met 7. Super awesome. Nou, dat was dit. Is dit die Bentley Continental die we nu hebben? Dan gaan we nu weer terug naar de auto. Loading. En dan wil ik jullie allemaal heel erg bedanken voor het kijken naar deze video. Vergeet vooral niet als jullie dit een leuke video hebben gevonden om dit onder in het commentaar te laten weten. Geef een reactie, geef een like, geef een hartje, geef een abonnering. Alles is van harte welkom natuurlijk. En iedereen is natuurlijk ook van harte welkom in deze community te joinen. In de volgende video weet ik nog niet precies wat we gaan doen qua Forza Horizon. Het zou inderdaad het begin kunnen zijn van een nieuwe story mode. Het zou ook gewoon even just racing for fun kunnen zijn. Wat ik in ieder geval wel weet is dat ik hier voor de volgende video start in deze Bentley Continental. En dan hoop ik jullie ook allemaal weer terug te zien bij de volgende video. Dames en heren, tot de volgende keer allemaal. En heb een goede dag. Ciao, ciao.